Hallo, ik is Liesel Uithaler, werk voor de GCBR. Ik is een vrouwentuinoperator. Hoe dat mij op mijn leven aanpakt is, ik is een vrouw. En dat is een huge achievement om een tuinoperator te wezen. En dat is een privilege. Wat projecten werk je nou aan? Wattle. So jullie doen wattle clearing? Yes. Lekker. En hoe lang doen je dat nou? Dat is nou mijn 7e jaar. 7e jaar? Ja. En geniet je het nog elke dag? Baie. Lekker. Baie dankie. Dankie.